Okay, everybody, lie down on the floor and keep calm. Hallo kijkers, ik ben hier vandaag in Djurs Sommerland. En als je omdraait, zie je daar piraten en dat treintje omhoog. Nou. Jammer genoeg mag ik daar nog niet in, maar we gaan zeker nog een ride voor jullie maken. En daar hebben we de nieuwe achtbaan. We net het treintje omhoog, kom mooi getimed. En daar mag ik weer wel in. Alleen het is bijna even hoog, dus
En dan zie ik jullie zo weer.